Hoe ben jij ooit bij deze bijzondere sport uitgekomen? Mijn vriend Bastiaan die ging een wedstrijd doen. En ik ben toen met hem meegegaan en ook met zijn voorbereiding heb ik met hem meegedaan. En ik ben met hem samen gaan sporten. En op zijn wedstrijd vond ik het eigenlijk wel echt heel cool, want er waren ook dames die meededen. En ik dacht, nou ja, ik wil dat ook wel eens een keer proberen. Hoe lang is dat nu geleden? Even denken. Januari 2011 is hij dan zeg maar echt begonnen voor die wedstrijden. En eind januari heeft hij de wedstrijd gedaan. Dus, deed je daarvoor al iets aan sport? Ja, ik heb zelf 13 jaar geturnd en daarna ging ik de dienst in. En daar heb ik van alles gedaan, hardlopen, militaire vijfkamp en dat soort dingen. En waarom trok dit dan zo aan? Omdat je in dienst, omdat ik zat ervoor op turnen en daar moest ik toen mee stoppen. Dus ik wilde toch wel aan mijn lichaam blijven werken. Toen ben ik daar in dienst gaan fitnessen. En omdat hij die wedstrijd ging doen, ja, toen hebben we daar zeg maar, zo er serieus mee bezig gegaan. En toen ben je blijven plakken in de sport. Wat is het precies? Wat houdt het nu eigenlijk in? Bodybuilding is eigenlijk het bouwen van je lichaam, zeg maar. Dus je werkt gewoon, iedere keer ga je je lichaam verbeteren en gewoon naar wat jij wil, welk niveau jij wil beoefenen in de sport, zeg maar. Je hebt verschillende niveaus bij de dames, dus het is maar net waar je voor kiest. Wat voor niveau doe jij? Ik doe de bodyfitness en je hebt, zeg maar, van bikini tot en met bodybuilding heb je allemaal verschillende klasses. En het hangt gewoon af van de spiermassa in welke klasse je thuis hoort. Dus vandaar, ik kom gewoon bij bodyfitness uit. Wat houdt dat in voor jou? Ik heb net gewoon iets meer spiermassa als een bikini dame. Daarom pas ik in die klasse thuis, zeg maar. Eigenlijk ben jij de schuldige dat Leslie nu zo hard aan het trainen is. Nou ja, weet je, Les is altijd al heel sportief geweest en heb natuurlijk al een hele ervaring met turnen achter de rug. Dus ja, het sportieve zit er altijd al wel in. Maar ze is wel, omdat ik dus die wedstrijd ben gaan doen, is hij eigenlijk ook al gemotiveerd geraakt om ook wedstrijden te gaan doen. Dus. Hoe vond je dat toen? Ja, ik vond het super. Kijk, het is natuurlijk een hobby en die kunnen met z'n tweeën delen. Dus dat is echt gewoon perfect eigenlijk. Hoe merk je dat jullie dat zo goed kunnen delen? Als je allebei gewoon sportief bent en het is gewoon, fitness op zich is gewoon een hartstikke leuke sport. En je ziet je lichaam verbeteren. En we kunnen elkaar gewoon lekker in motiveren, dus dat is echt ideaal gewoon. Ja. Hoe vind je dat Leslie aan bodyfitness doet? Ik vind het heel erg leuk, want ik ben ook hartstikke trots op haar. En dat ze ook gewoon goede dingen bereikt, dat is het leukste. Ben je wel eens geweest naar een wedstrijd? Ja, regelmatig. Als het in Nederland is, dan ga ik wel mee. Hoe vind je dat? Ja, bijzonder om te zien, want je hebt mannen en vrouwen en dat is altijd weer een verschil. Wat is Leslie verder persoon? Ze is heel lief. Ook wel heel eerlijk ook. Ze heeft hard voor de sport en dat zie je ook altijd met de trainen. Ze gaat er gewoon volle bak tegenaan. En ze is gewoon echt met alles heel gedreven. Als ze er iets wil, dan is ze wel degene die gaat er echt voor. Ja, dat zit er in haar karakter dus. Ze krijgt allerlei soorten reacties, positieve, maar ook negatieve. Hoe gaat Leslie daarmee om? Op zich gaat ze daar wel goed mee om. Ook uit het negatieve haalt ze juist weer het positieve. En het is voor haar alleen maar weer een drive om zich te verbeteren. Ja, negatieve opmerkingen haal je altijd en een stukje afgunst komt er ook bij kijken natuurlijk. Dus ze gaat daar heel goed mee om. Ja. Wat vindt je familie ervan? Ze vinden het leuk, denk ik, hoop ik. Want ze komen in ieder geval altijd kijken en ze steunen me en ze staan achter me. Ze begrijpen het nu ook omdat ze zijn wezen kijken. Dus ik krijg gewoon veel respect van hun en vind ik ook heel fijn dat ze er altijd zijn. Want hoe vonden ze het in het begin? Je zegt, ze begrijpen het nu. Jij kwam op een gegeven moment aan, nou, ik ga dit volop inzetten. Hoe vonden ze dat? Nou, ze vonden helemaal niks. Je hebt natuurlijk net als iedereen zijn vooroordelen en natuurlijk net als hun ook. En ze vonden het helemaal niks. Dus, maar nu ze het gezien hebben en weten wat je ervoor moet doen en laten, daar hebben ze wel heel veel respect voor gekregen. Dus dat is wel heel fijn. Jouw vriend doet het ook nog steeds? Ja. Hoe is dat dan thuis? Ik vind het super fijn. Want hij weet tenminste ook hoe het is. Als je gaat diëten voor een wedstrijd, dan weet hij ook hoe het is. Dus hij gaat ook geen rare vragen stellen van waarom doe je dat of waarom doe je het niet. Of
ja, kunnen we niet gewoon een keer normaal gaan eten, want hij weet gewoon wat je ervoor moet doen. Dus het is wel fijn dat je elkaar begrijpt en dat je het samen kan delen. Dat is ook wel heel erg leuk. Hoe bereiden jullie voor op een wedstrijd? Op de dag zelf? Nou, in zijn totaliteit. Je hebt dan een periode naar een wedstrijd toe. Hoe ziet dat eruit? Je begint over 12 weken begin je van tevoren zeg maar, om af te trainen naar een wedstrijd toe. Dus dan ga je steeds langzamer, je vetmassa gaat wat minder. En ja, gewoon aan je trainingen hou je gewoon aan. En voor de rest, ja, op de dag zelf, daar gebeurt het meeste eigenlijk. Want hoe ziet zo'n wedstrijd eruit? Ik kan me daar eigenlijk heel weinig bij voorstellen. Ja, dat snap ik heel goed. Nee, maar dat, ja, je begint 's ochtends vroeg, ga je gewoon jezelf helemaal inbruinen. Want omdat je door het felle licht op een podium valt alles anders weg. Dus je krijgt gewoon een hele bruine laag op je lichaam. En dan, ja, 's ochtends is een registratie, ga je inschrijven. En bij internationale wedstrijden gaan ze nog met lengte meten, want dan heb je lengteklasses. En ja, dan is het wachten tot je aan de beurt bent en dan ga je op het podium. Wat sta je dan op het podium te doen? Als eerste beginnen ze meestal met de vergelijkingen. Dat betekent gewoon eigenlijk alle deelnemers die gaan op een rij staan. En dan heb je 4 poses die je aan moet nemen, die hun dan zeggen. En ja, als ze nog meer willen zien, dan gaan ze nog bepaalde dames naar voren halen die dan naast elkaar moeten staan. En vervolgens gaat iedereen eraf. En dan ga je nog een keer terug om je T-walk te doen. Dat is eigenlijk een soort in de vorm van een T, ga je op het podium. En ja, daarna, dat was het eigenlijk. Heb jij naast jouw vriend en natuurlijk je familie ook nog iemand anders die jou steunt in het hele verhaal? Ja, mijn coach vooral, Sibyl Peters. En zij zit helemaal in Rotterdam. Dus daar gaan we ook 1 keer in de 2 weken gaan we altijd bij haar trainen. En dan gaat ze naar mijn voeding kijken of hoe ik eruit zie, wat ik moet doen. En ja, ze is gewoon een bijzondere vrouw. En ja, ik ben blij dat ze me in ieder geval helpt. Ja, heel erg. Doen jullie veel dingen samen? Ja, we gaan vaak winkelen en allemaal leuke dingen doen. Merk jij dat ze de dingen voor moet opgeven? Nee, dat niet. Nee. Het is nooit van, ik kan nu niet... Ja, als we iets leuks gaan doen, neemt ze vaak haar eigen eten mee. Dus kan ze nog wat eten, zeg maar. Vind je dat niet ongezellig dat je niet Nee, samen dat kan niet. lunchen of zo? Ja, het kan wel, want dan eet ik gewoon iets bij je ergens en dan eet zij ook weer apart, zeg maar. Snap jij er iets van, dat Leslie hier zoveel voor opgeeft? Ja, dat wel. Zou je dat zelf met iets kunnen hebben? Ik denk het wel, als ik ergens echt voor wil gaan, dan wel, ja. Waarin lijken jullie op elkaar? Qua uiterlijk, denk ik. Krijg je wel eens reacties van, ben jij het zusje van? Ja, heel vaak, ja. En kan jij bijvoorbeeld ook gezellig gaan stappen met vriendinnen of drankjes drinken? Ja, ik kan het wel doen. Maar echt 2, 3, 4 weken voor de wedstrijd ga ik niet meer in het weekend op stap of zo. Maar voor de rest kan ik wel een keer een avondje, een keer een borreltje drinken. Maar voor de rest doe ik dat ook verder. Het zit ook niet in me dat ik het verder doe, dus het is niet anders dan normaal. Ik hoef er dat verder niet voor te laten. Hoe steun jij Leslie? Nou, we helpen elkaar, we maken elkaar zijn voeding klaar. En de ene dag doet zij het, de andere dag doe ik het. En ja, we doen altijd alles in bakjes klaarmaken. Dus dat gaat overal mee naartoe. Ja, dat is de dingetjes die wij voor elkaar doen. En elkaar gewoon lekker in een waarde laten. En begrijpen dat je gewoon af en toe prikkelbaar bent. Ja. Nou ja, je hebt gewoon steeds verbeterpuntjes. Je bent nooit helemaal goed. Dus iedere keer zie je weer kleine verbeteringen. Bijvoorbeeld dat je schouders iets dikker zijn van spiermassa geworden. Of dat je benen iets droger zijn geworden. Dus dat zijn eigenlijk een beetje de veranderingen die je een beetje hebt. Heb jij nog verbeterpunten? Ja, natuurlijk. Het kan altijd beter. Ja, mijn benen mogen dan nog wat beter. Mijn schouders kunnen altijd nog beter. Mijn rug mag dikker. Dus het is altijd, je bent nog nooit klaar. Hoeveel wedstrijden heb je nu ongeveer gedaan? Ik heb dit jaar 10 wedstrijden gedaan. Dus het was volle bak, maar dat is behoorlijk. Ja. Ja. Is het niet heel zwaar? Ja, nu heb ik het ook wel, voor dit jaar is het ook echt wel genoeg geweest. Het is wel heel zwaar, maar het is wel waard geweest. Ja. Want heb je mooie prestaties geleverd? Ja, sowieso in Nederland heb ik tot nu toe dit jaar alles gewonnen. Dus dat ja, ben ik wel heel erg trots op mezelf. En
In het buitenland heb ik ook goede prestaties geleverd. Ik ben er tenminste heel trots op. Omdat ik sta naast dames die het al 5 tot 10 jaar doen en ook al net zo 5 tot 10 jaar ouder zijn als ik. Dus ik vind gewoon dat ik hele goede prestaties heb geleverd in 1 jaar tijd en daar ben ik ook heel blij mee. Wat is jouw mooiste prestatie van het afgelopen jaar? De Lodet Cup in Denemarken. Dat was mijn eerste internationale wedstrijd en die had ik ook gelijk gewonnen. Dus ja, daar was ik echt super blij en verbaasd omdat ik eigenlijk daar zo goed scoorde. Dus ja, dat is ook het mooiste wat ik dit jaar heb gedaan, denk ik. Je doet het nog niet zo lang. Je haalt wel enorme prijzen binnen. Wat kan jij nog verder bereiken? Ja, het verder nog bereiken, ik wil graag gewoon nog beter worden in de sport. En ik probeer daarom om mijn pro-kaart te halen. En ja, nu ga ik ook dan naar Amerika om daar een wedstrijd te doen, om te kijken hoe ik daar sta. En daar kan ik me weer aan aanpassen, of ik me moet verbeteren of niet. Heb je ook een concreet doel voor 2013? Ja, ik ga eind februari ga ik naar Columbus, Ohio. Daar is het Arnold Sportfestival. En dat is dan de eerste wedstrijd in Amerika. Dus ik ben heel erg benieuwd wat ik daar ga doen. Wat is nu echt die obsessie? Waarom haal jij zoveel voldoening uit het hele leven jou inrichten voor deze sport? Nou, ik vind het gewoon fijn om aan mijn lichaam te werken. En ik ben altijd iemand die toch wel ergens een wedstrijdverband in gaat zien. En dan niet puur voor anderen, maar echt voor mezelf. Om toch een doel te stellen dat ik ergens naartoe kan werken. Dus iedere keer een doel stellen om toch weer verder te gaan en weer mijn lichaam te verbeteren. En dat is eigenlijk denk ik wat me iedere keer weer motiveert. En dat is wat je hier uithaalt? Ja, gewoon voldoening in iets wat je doet, zeg maar.